Ja, Bradangasa, hier zijn we weer, Kulturu TV, speciaal voor jou. Hier op deze zondagmiddag. We zijn vandaag hier aan de Ochtendveldstraat natuurlijk, Kulturu TV. En we gaan praten met niemand minder dan iemand die zichzelf gaat introduceren. Waarom ik zeg iemand, is iemand die zegt, het verhaal moet u horen. Het is fantastisch, want er zijn zoveel dingen die we moeten weten. En we rennen voor niks weg. En het is iets wat speelt in de wereld. En men, die kijkt zo op de andere kant op. En wij van Kulturu TV zeggen, nee, dit is een verhaal. Hi, welkom bij Kulturu TV. Dankjewel. Wat is je naam? Mijn naam is Shishani. Ik ben meestal muzikant, maar ook researcher. Ik doe ook projecten rondom educatie, wat u net zei. Van we gaan niet wegrennen van de dingen om ons heen, maar we gaan daarin duiken. Dus ik zou zeggen, ik ben eigenlijk verhalenverteller. Ik vertel verhalen, ik gebruik muziek, ik gebruik de kunst. En dan hebben we het over dingen die ik belangrijk vind in de wereld. En ik zou hopen dat iedereen belangrijk vindt. Maar niet iedereen is daarmee bezig. Dus de ongelijkheid tussen mensen, de positie van vrouwen in de maatschappij, van queerpersonen, transpersonen. Waar we nu staan op politiek vlak, weet je wel, het ziet er niet zo rooskleurig uit op het moment. Dus al dat soort onderwerpen probeer ik via kunst, via muziek, via verhalen, dat we het daarover kunnen hebben. Oké. Kunst en muziek. Je doet heel veel. Ja. Hoe is het zo gekomen? Ik denk, ik groeide op in verschillende landen en culturen. Dus ik ben in Namibië geboren, mijn moeder komt uit Namibië, mijn vader komt uit België. Oké. Op mijn 5e naar Nederland verhuisd. Dus je bent steeds in soort andere plekken waar mensen anders denken, waar mensen er anders uitzien, waar de cultuur anders is. Dus ik ben altijd gewend geweest om te kijken naar, ten eerste dat je gewoon je weg vindt in die verschillende spaces. Dus het heeft me ik denk dat ik daardoor ben gaan kijken naar mensen en observeren van wat gebeurt hier. En waarom denken mensen zo? En waarom doen mensen zo? En ook omdat we zijn geïmmigreerd uit Namibië, weet je, we kwamen uit apartheid. Dus bij de wet waren witte mensen en zwarte mensen gescheiden. Bruine mensen wonen ook ergens anders. En ook binnen de zwarte gemeenschap werd iedereen in een groep gestopt van jij bent Awambo, jij bent Herero of jij bent Nama of Tswana of Damara. En iedereen werd gescheiden, de verdeel- en heerspolitiek. Daar ben ik in opgegroeid. Maar thuis was het anders, want ik zie gewoon wit en zwart en it's a happy family, zeg maar. Maar eenmaal dat je naar buiten gaat, was het anders. Dus daarna verhuis je naar Groningen. Nou, dat was best een witte stad. Niemand uit Namibië, dus ook niemand voor mijn moeder om zich zeg maar aan om zich thuis te voelen. Dus daar zag ik natuurlijk ook hoe zij werd behandeld, het racisme wat ze heeft meegemaakt. Je wordt niet serieus genomen als jonge, zwarte, Afrikaanse vrouw. Dus dat heb ik allemaal meegekregen. Hoe oud was je toen? Ik was 5. 5? Ja, 5 toen we verhuisden. Ik groeide op in Zuid-Laren, ging in Groningen naar school. En zoals ik eerder vertelde, ik observeerde gewoon. Wat gebeurt hier? Ik voel allemaal dingen, maar als kind weet je het nog niet te duiden. Je hebt nog niet de woordenschat, je snapt nog niet zo goed hoe of wat. En als kleinkind ben je natuurlijk gewoon assimileren, aanpassen, de taal leren. Maar ik voelde gewoon, iets klopt niet. Iets zit niet goed. Van waarom is het voor mijn vader makkelijk om gewoon van de een naar de andere land te gaan en hij wordt altijd hetzelfde behandeld en op dezelfde manier bekeken, maar voor mijn moeder is het totaal het tegenovergestelde. Dus je kon het al merken van zwart-wit? Precies, dat was helder. Okay. Dus vanuit Namibië, maar ook als je in Zuid-Laren terechtkomt. Dus dat was gewoon heel voelbaar wat ik vertelde. En ook waar ik opgroeide waren weinig mensen van kleur, weet je wel. Dus met die paar vrienden, dan ga je direct samen kluiten en word je een vriendengroep, omdat je gewoon in de minderheid zit. Dus ik denk dat ik dat altijd gewoon al heb gevoeld, maar ik probeerde te snappen, maar waarom? Maar waarom is het zo? Hoezo is het zo? Ja. We zijn het gewend, maar hoort het zo? Is het normaal? Dus al die vragen had ik eigenlijk al vanaf heel jongs af aan. Nou, dan word je puber, dan ga je nadenken, word je kritisch. En toen ben ik beginnen met schrijven, dus al mijn ideeën opschrijven. Dus ik had altijd een dagboekje bij me waar ik mijn ideeën in zette. En dat werden dan raps of een gedichtje of een liedje of een melodietje. En ik merkte dat ik zelf door zoveel veranderingen ging. Weet je, als puber, je bent je identiteit aan het vormen. Mensen blijven altijd vragen, waar kom je dan vandaan? Maar ik was echt, ik moest
Of ik ben opgevoed op een manier dat ik moest assimileren. Dus ik moest echt binnen die Nederlandse maatschappij passen. Goed Nederlands, goed Engels, Frans en Duits, zelf Latijn en Grieks op de middelbare school. Weet je wel, dus ik moest de Europese cultuur moest ik leren. Maar ik kreeg niks mee van mijn Afrikaanse cultuur. Dus ik heb geen Oshiwambo geleerd van mijn moederstaal. En dat vond ik jammer, want als kind ik wilde altijd de liedjes. Ik vroeg altijd mijn moeder, mama, leer me de taal, weet je, leer me de liedjes. Ik wil ook leer me een dans. En dat wilde ze nooit. Ik denk omdat ze gewoon wilde dat ik het goed deed hier, weet je wel. En ze zei van, ja, maar je hebt niks aan Oshiwambo, hier spreekt niemand Oshiwambo, je moet gewoon goed op school doen en ik wil niet te veel talen aan je leren. En ik denk dat veel kinderen dat hebben meegemaakt, weet je. Als je een migratieachtergrond hebt, dat mensen dan denken, ja, hoe meer talen, hoe verwarrender dat is. Uiteindelijk weten we dat het niet zo is. Maar goed, dat was in mijn geval zo. Dus ik had altijd zoiets van, ja, ik weet dat ik uit Namibië kom, maar ik weet ook dat ik daar niet meer ben opgegroeid met de cultuur daarvan en ik wil daar meer over leren. En zo is mijn reis eigenlijk sinds mijn puberteit geweest van, als ik het niet hier vind, dan ga ik het zelf opzoeken. Dus of op een bibliotheek of in cd-winkels op zoek naar muziek uit Namibië. De geschiedenis leren, er was heel weinig informatie, nog geen internet in die tijd. Klopt. Dus toen na de middelbare school echt gaan sparen, zodat ik weer terug kon gaan naar Namibië. En dat ik daar echt, die vragen voor mezelf kon beantwoorden van, wie ben je dan? In Namibië? In Namibië, ja. En merk je echt het verschil daar en hier? Cultureel is het een heel groot verschil, zeker. Zeker weten. Ik denk dat het... hier was ik bruin en daar was ik wit. Omdat je hier bent opgegroeid en je kent de taal niet, je kent de cultuur ook niet, je hebt het niet meegekregen. En ik denk dat ik op een punt kwam dat ik dacht, oké, weet je, laat maar. Ik hoef niet meer bij iets te horen. Ik ga mijn eigen identiteit, weet je, van ik ben mijn eigen persoon. Ja. En ik kom uit verschillende culturen en daardoor kijk ik op een andere manier naar de wereld. Niet iedereen snapt mij. Dat is oké. Maar ik was denk ik heb een punt bereikt. Ik was 19 ongeveer, want ik had ruzie weer met mijn familie in Namibië. Niet echt ruzie, maar gewoon de vrouw moest... Er was een situatie waarin een man zich echt misdroeg. En de vrouw moest gewoon zwijgen. En iedereen zag het gebeuren. En ik had zoiets van, maar waarom laten we dit toe? Dit is niet oké. Dus ik ging met mijn Nederlandse cultuur het gesprek aan. En dat doe je al niet naar mensen die ouder zijn dan jij. En ook als je dan niet man bent, dan mag je niet tegenspreken. Oké, dus jij bent westers opgevoed. Westers opgevoed. Jij weet, dit klopt niet. Ja? Het kan niet. Ja. Dus eigenlijk, als je in Nederland bent, ben je een buitenlander, zeg maar. Als je daar bent, ben je ook een buitenlander. Zeker, dan ben je Europeaan. Dan ben je Europeaan. En dat klopt ook, want ik ben hier ook opgevoed. Maar dan waar hoor je thuis dan? Nou, ik moest die thuis in mezelf gaan vinden. Los van of ik ergens bij een cultuur hoorde. En natuurlijk als je jong bent, het is normaal, iedereen wil ergens bij horen. Of het nou bij je sportclub is, of in de buurt, of in je land, of whatever. Dat hoort gewoon bij ons mens zijn. Maar ik voelde al heel snel van, mensen... Ik heb echt een andere blik en visie op dingen. En dat komt omdat ik tussen culturen ben opgevoed. Weet je wel? Dus ik voelde altijd dat ik niet Nederlander was. Omdat mensen je niet Nederlander laten voelen. Al ben ik hier sinds mijn 5e. Dus ik ben pas later dat toe gaan eigenen van... Nee, maar ik ben ook Nederlands. Tuurlijk. Weet je wel? Maar ik moest mezelf die titels geven. Van ik ben ook Nederlands. Ik kom ook uit Namibië. Mijn vader komt uit België. Ik heb ook deel van de Belgische cultuur vanuit hem meegekregen. Ja. Maar ik moest dat echt gaan toe-eigenen. En ik moest dus niet meer wachten op mensen die zeggen... Oh, jij hoort erbij. Jij mag er zijn. Weet je wel? Ik merkte al snel dat dat niet ging gebeuren. Je zou juist denken... het is dubbel. Je hebt voordelen. In Nederland. Je leert veel van Nederland, je leert veel van Namibië, zeg maar. Had je niet het voordeel daar? Vaak is het zo dat als iemand een beetje lichtkleurig is, Amerika kennen we dat ook, hè? Als je donker bent, zwart bent, dan word je een beetje tegengewerkt. En als je een beetje lichter bent van kleur, dan kijkt men naar je op. Was het niet zo daar? Ja, dat is sowieso helaas zo in de wereld. Ja. Colorism. Ja. Hoe witter. Merkte jij daar iets van persoonlijk? Ik merkte er absoluut wat van. Omdat het helder was. Kijk, wat ik eerder vertelde.
mijn familie heeft door apartheid geleefd. Waarin er dus gewoon plekken waren van als je zwart was, mocht je daar gewoon niet binnen in die winkel of mocht je daar niet komen. En ik heb een witte vader, zwarte moeder, dus zij waren die grenzen al aan het opzoeken. Maar als ze bijvoorbeeld naar familie gingen in het noorden, was het van oké, ik mocht bijvoorbeeld als er klusjes gedaan moesten worden, mocht ik dat absoluut niet doen. Want ik was, weet je, kind van de witte dokter. Dus weet je, oké, je moet nooit wat vragen. Ga maar in de schaduw zitten. Hier heb je frisdrank. Dus ik werd altijd bevooroordeeld. Ook niet bevoordeeld, ja, bevoordeeld. Van hier, jij hoeft dat niet te doen. Jij mag gewoon in de schaduw zitten, je mag rusten. We gaan goed voor je zorgen. Het enige wat ik wilde was gewoon met mijn nichten en neven spelen en meedoen. Maar ik mocht niet. En ik vond het verschrikkelijk. Dus het was, mensen dachten van dat ze jou de voordeel geven ervan. Maar voor mij was het gewoon weer isolatie. Ik wil gewoon meedoen. Ik wil gewoon erbij horen. Ja. Ik zie mezelf niet anders dan niemand. Maar natuurlijk zagen ze mij anders. Dus ja, ook in deze maatschappij, weet je wel. En in Nederland moet je eigenlijk vechten voor wie je bent dan weer. Zeker. Daar kreeg je het voordeel, zeg maar. Hier kreeg je een beetje nadeel. Ja, kijk, het is natuurlijk anders. Ik ben niet wit. Dus als ik in Namibië was, het is toch andere behandeling als je wit bent of een persoon van kleur. Door die hele geschiedenis waar we nog steeds mee te maken hebben natuurlijk. Maar het is wel een groot verschil binnen mijn familie. Weet je wel, van inderdaad, hier moet je vechten voor gelijk gezien te worden. En daar is het, ja. Kijk, nu heb ik er vrede mee. Ik snap waarom dat zo is. Ik snap ook dat mensen vanuit een soort goedwillendheid of omdat mensen niet gewoon anders wisten dat ze toen ik kind was me zo behandelden. Maar nu, ook in de relatie met mijn familie, probeer ik te laten zien van dat doet er absoluut niet toe wat de kleur is. Ik hoef geen special treatment of whatever, weet je wel. Dat is ook niet iets wat ik wil. Ik wil juist leren, ik wil juist onderdeel zijn, ik wil juist meer weten over waar mijn moeder vandaan komt en ja, dus wat er ook door mij stroomt. Dus ja. Heeft het je gevormd? Heb je moeten botsen tegen dingen, aanlopen tegen heel veel? De opvoeding, hè? Was het moeilijk als kind? Werd je gepest? Ik vraag 3 dingen tegelijk, omdat ik probeer na te denken hoe je leven was. Heb je pijn gekend? Ja, zeker. Kijk, als je je eenzaam voelt, dat is een vorm van pijn. Dus als je nergens bij hoort, al ben je van goede kom af, om het zo maar te zeggen. Omdat je vader dokter was en een mooie auto had en een groot huis had en dat soort dingen. Dan heb je natuurlijk voordelen boven andere mensen en de kansen die zij krijgen in het leven. Maar mijn pijn is een soort constante eenzaamheid geweest. Dat je daar niet bij hoort, daar niet bij hoort, daar niet bij hoort. En qua opvoeding, kijk, het was lastig omdat, kijk, mijn ouders die botsten ook op veel vlakken. Omdat ze gewoon van andere plekken komen. Dus ik was altijd een vertaler. Ik snapte precies wat mijn moeder bedoelt en ik snapte precies wat mijn vader bedoelt, maar ze snapten elkaar niet. Dus ik keek ernaar en ik snapte niet wat hun probleem was, dus ik ging dan vertalen. En ik probeerde altijd die brug te vinden tussen hun. En ik vraag me af hoeveel zij bezig waren met het feit dat het voor mij, als kind tussen die 2 culturen, hoe dat voor mij is geweest. Maar wat ik eerder vertelde van de Europese cultuur was een dominante cultuur. Heb je broers, zus? Ik heb half broer, half zus. Hoe gingen hun ermee om? Konden jullie erover praten? Nou, kijk, zij zijn 20 jaar ouder dan ik. Dus we zijn niet samen opgegroeid. Dus dat is een heel andere dynamiek geweest. Zij waren volwassen, ik was kind. En ik ben opgegroeid met mijn nicht. En van mijn moeders kant. Van mijn moeders familie. En ja, dus zij was ook donkerder dan ik. Dus met alles merkten we gewoon verschillen. Ook hoe je wordt behandeld. Dus ja, het is altijd, laat ik zeggen, het is altijd een zoektocht geweest. Zo. Ik zou niet zeggen dat ik gepest ben. Ik heb gewoon wel momenten meegemaakt waarin je wordt gepest, maar dat was geen structurele, weet je wel, situatie. Ik merkte vooral dat mensen anders omgingen met mensen die donker waren dan ik. Dus mijn vrienden of mijn zus. En dat vond ik verschrikkelijk en ik probeerde altijd daartussen te komen. Dus het was meer dat, gewoon die eenzaamheid daarin.
Dat mensen niet altijd begrijpen hoe het is om zeg maar ertussenin te vallen. Dat lijkt me heel moeilijk zijn geweest voor jou. Je wordt ouder, ja, kind. Zie je de wereld veranderen? Dus vroeger en nu. Je bent nu ouder. Ja. Als je nu terugkijkt, is het veranderd? Ik denk dat veel dingen veranderd zijn. En dat heeft te maken met, weet je, gewoon de kenbaarheid, zichtbaarheid over het koloniaal verleden. En wat voor impact dat heeft gemaakt op onze samenleving. Kijk, als kind en zelfs als scholier en de middelbare school, er werd heel weinig over verteld. Veel te weinig. En dat zie je nu wel enigszins door heel veel mensen, activisten, die al decennia bezig zijn om te vechten. Dat wel in de educatie komt en dat we het daar wel over hebben. En ketty-kotti, excuses en excuses voor slavernij. Al die dingen zijn nu pas 5 jaar geleden. Tussen 15 en 5 jaar geleden merk ik echt een groot verschil. Ook met Zwarte Pieters racisme. Dus in die zin merk ik gewoon, er is gewoon meer ruimte voor onze verhalen. Mensen met een migratieachtergrond, maar natuurlijk wel gelinkt aan dat Nederlands koloniale verleden. Maar we zien ook die enorme backlash. Dus nu met de verrechtsing van de politiek en gewoon openlijk racistische uitlatingen, voelt het dat we terug de tijd ingaan als het gaat over mentaliteit. Dus ik zie gewoon 2 stromingen. Eén van meer bewustzijn, meer openheid, meer kennis over elkaar, meer empathie. Mensen groeien op in Rotterdam met alle nationaliteiten of in Amsterdam of wherever. Ik zie ook veel meer gemixte gezinnetjes dan toen ik opgroeide daar in Groningen. Dus daarin zie je wel echt een verschil, ook in Namibië. Dat ik veel meer gemengde gezinnen zag. Mensen met verschillende culturele achtergronden. Terwijl dat vroeger echt niet zo was. Je kon echt kinderen zoals ik op 1 hand tellen. En dus daarin zie je gewoon, ja, er verandert iets, maar er is ook gewoon een grote pushback. En dat voelen we allemaal. Dat is voelbaar als het gaat over racistische uitlatingen, hoe we over vrouwen praten, over queer personen praten. Weet je wel, we worden weer steeds conservatiever. Met we betekent de meerderheid van wat er nu in de politiek gebeurt. Ik zeg niet de mensen per se. Want ik denk dat juist meer mensen snappen van wow, oké, dit is onze geschiedenis. En hoe grootschalig dat was. En hoeveel impact dat heeft op ons leven vandaag. Dus het zijn 2 stromingen. Dus ik denk hoe meer we zichtbaar zijn, hoe meer het echte verhaal of het volledige verhaal zichtbaar is, hoe meer weerstand er tegen komt. Omdat het natuurlijk schopt tegen de machtsstructuren die mensen niet willen loslaten. Dus ja, de wereld is in verandering. En ik denk dat we ook dat er ook veel positieve veranderingen zijn. Dat we ook meer ruimte laten voor verschillende manieren van weten. Wat is kennis? Heel eurocentrisch. Als je het wetenschappelijk kan opschrijven in een papiertje ergens in de universiteit, dan is het kennis. Maar spirituele kennis, kennis over de natuur, over planten, over samenleving met dieren en natuur. Dat is deel geweest van alle inheemse culturen over de hele wereld. Voordat dat werd kapot gemaakt, zeg maar. De oorsprong. Ja, het mooie van dit is, van wat we leren, is eigenlijk opkomen voor jezelf. Ja, dus je wil gelukkig zijn. Ieder mens wil gelukkig zijn. Dus als we zien van, hey, dit klopt niet, dan gaan we zoeken naar, hoe kan het beter, hoe kan het anders zijn. Gelukkig maar, zien we het veranderen. Maar sommige mensen die macht hebben geproefd, die willen macht behouden. Die willen het niet kwijtraken. En die anderen die onder druk werden, die zeggen dit kan niet meer. Dus we worden mondiger. We gaan weer opstaan. We willen, het moet veranderen. Change have to come. Gelukkig maar. Daarom zeg ik ook, wees wie je bent. Wees jezelf. Je moet gelukkig zijn. Je bent als meisje geboren. Ja. Wees gelukkig wie je bent. En als er een verandering moet komen, dan moet het gebeuren. En niemand op deze aarde moet iemand zeggen dit mag niet of dat mag niet. Als ik kijk naar Amerika, Trump. Wat vind je van die man? Wat een vraag. Ik vind het verschrikkelijk dat een man met zulke ideeën zo gesteund wordt. Zo grootschalig wordt gesteund. Dus ja, ik weet, er zijn honderden, duizenden mensen zoals Trump. Weet je wel, niet iedereen heeft het geld waar hij in is geboren om uiteindelijk president te worden. Maar het feit dat hij zoveel aanhang heeft, dat vind ik eng. Iemand die
denkt dat hij het recht heeft om te zeggen wie de waarde heeft om in een land te wonen en wie niet, wie als mens wordt gezien en wie niet, dat er maar twee genders zijn, dat er dit en dat en dat en dat is. Het is natuurlijk een soort van megalomaan denken dat jij gelijk staat aan een soort van goddelijk wezen die de kennis in pacht heeft. Ja. Zo kennen we genoeg mensen over de hele wereld. Maar goed, Amerika is een van de grote machten in deze wereld op dit moment. Mm-hmm. Maar we hebben ook een Wilders. We hebben ook genoeg andere mensen over de wereld die soortgelijke dingen aan het verkondigen zijn. En het waait over. Ja. Want in Amerika gebeurt het hier bijna. Het waait over. Rechts wordt groter, sterker, noem maar op. Ik zei net, je bent als meisje geboren voor de kijkers thuis die nu kijken. Die zien, hey, wauw, een mooie persoon, een prachtbende mens. Die denken nu, wat zei je daar? Als meisje geboren? Ja. Maar ik zie een man, ik zie een jongen, ik zie... Vertel. Wie ben je precies? Wat doe je? Hoe is het ontstaan? Vertel, doe je verhaal. Wie ik ben, dat is zo'n... Dat is zo'n vraag. Soms denk je, ja, ik ben die en die, ik kom daar en daar vandaan, dit zijn mijn ouders, la. Maar goed, zuiver. Het is veel meer dan dat. Juist. En als we het gaan hebben over gender... ja, ik ben als meisje geboren, je hoort een vrouwenstem, je ziet een vrouwenlichaam. Maar toen ik al heel jong was, dus echt 4 jaar oud, voelde ik al iets klopt niet. En ik kon, weet je bent een kind, je bent 4 jaar, je weet niet wat, je weet heel veel dingen niet, maar ik voelde gewoon, ik ben een jongen. En dat verhaal, dat gevoel is er mijn hele leven geweest. Maar tegelijkertijd is er ook veel vrouwelijkheid in mij, weet je wel. En ben ik opgevoed als meisje, als jonge vrouw. Je krijgt allemaal dingen mee van hoe je moet gedragen. En je wordt verteld wie je bent. En ik groeide op met heel weinig kennis over dat er gewoon een spectrum is aan gender. Dus met spectrum bedoel ik, je hebt zeg maar aan één uiteinde wat we noemen heel vrouwelijk, aan een andere uiteinde mannelijk. En dan heb je ook alles wat daartussenin zit. En in de talen die we nu gebruiken, in Engels zeggen we transgender of non-binary. Non-binary voor mensen die dus niet het een of het ander zijn of zich zo voelen. En ik denk dat ik me daar het meest bij identificeer. Maar dat is niet iets waar ik mee ben opgegroeid. Want het was gewoon roze of blauw, jong en meisje. Overal waar je gaat in de hele wereld is dat het enige wat je ziet en hoort. Dus het is niet dat je weet alleen, er is vanilla en er is chocolate. Maar er wordt nooit verteld, er is strawberry too, weet je wel? Zo worden we niet opgevoed. Dus dat is een hele lange reis geweest voor mij. Omdat ik kon het niet rijmen. Van waarom voel ik me zo? Waarom heb ik moeite met zeg maar mijn fysiek lichaam? Waarom is dat zo? Waarom kan ik dat niet gewoon accepteren voor wat het is? En ik denk dat ik echt dat die bal verder is gaan rollen toen ik een aantal jaar geleden gewoon echt in een diepe depressie terecht kwam. En merkte van ik struggle hier echt mee. En het is niet iets waar ik gewoon overheen kan groeien. Terwijl ik dacht, weet je, leer jezelf accepteren. Het komt goed. Je moet gewoon blij zijn met wie je bent. En van binnen ben ik dat. Ik ben heel blij met wie ik ben als persoon. Ik ben blij met het leven wat ik heb opgebouwd. Maar het feit bleef dat op gebied van gender, dat ik voelde iets klopt niet. En als ik in een ruimte kom en ook als ik in Namibië ben, of elders in de wereld, maakt niet uit, ook hier in Nederland. Als alles heel erg links of rechts is, merkte ik een ongemak. Dus ik dacht, ik moet daar meer mee doen. Dus ik ben gaan researchen van oké, maar hoe zit het in andere plekken? En hoe zit het er door de geschiedenis heen? Nou, dan kom je erachter, er zijn altijd queer personen geweest, er zijn altijd trans personen geweest. We noemden ze niet zo, mensen hadden andere namen. Kwes, Eshenge, Hijra, Mushe, Fafafina, Mino, Bunesha, Kojobessia. Dat zijn allemaal namen voor mensen die we vandaag queer zouden noemen, uit verschillende culturen. En daarmee, omdat ik eigenlijk meer leerde over de geschiedenis van wauw, er zijn altijd deze personen geweest over de hele wereld. In alle tijden.
Maar met het komst van kolonialisme en daarmee ook met religieuze overtuigingen is die scheiding heel sterk gemaakt. Van oké, er zijn alleen mannetjes en vrouwtjes. Dus we zien in bijvoorbeeld in de Amerika's, bij de Native Americans, hadden ze systemen met 5 genders. Dus man of vrouw of iemand ertussenin. Of man iets meer als vrouw of vrouw iets meer als man. En dat heb je ook in Indonesië, dat heb je ook in andere plekken op de wereld. En door dat te leren begon ik meer, hoe kan ik het zeggen, gewoon meer trots te voelen over wie ik ben. Dus dat ik niet me een alien voel van wat is er mis met mij, maar dat ik eigenlijk begreep wat voor geweld er is aangedaan door die kennis weg te halen. Want daarmee neem je de identiteit en de vrijheid van zoveel mensen weg. Als je zegt, oh, het bestaat niet, dan ga je aan jezelf twijfelen. Maar als je weet dat er door de geschiedenis heen, in de hele wereld, dus niet alleen Europa, want homoseksualiteit en being transgender wordt heel erg nu geframed alsof het een westerse ziekte is, wat de rest van de wereld overneemt. Maar als je weet dat het deel was van alle culturen, alle continenten, alle plekken, in alle tijden, dan kijk je er anders naar. Maar je was 4 jaar oud toen je het merkte, je zei, iets klopt niet, ik voel me anders dan. Weet je? Hoe was het op school? Want dan, ja, het lijkt me moeilijk. Je gaat spelen met kinderen. Met wie ga je mee spelen? Jongens, meisjes? Ik speelde altijd met de jongens. Ik was goed in sport, dus ik ging lekker mee voetballen of basketballen. Dus ook qua kleding. Ik had altijd jongenskleding aan. En was je ook jongensachtig bezig? Nee, ik was niet van het vechten of stoeien. Voetballen? Ja, echt sport, weet je wel. Dus ik hing er altijd een beetje tussenin en je merkte gewoon van, oh ja, weet je, Shishani met de boys. Maar ik werd dan altijd toch anders ervaren, omdat ik een meisjeslichaam had. Ja. En werd je niet gepest of van, hey? Nou, geplaagd. Zeg maar, gelukkig was ik meer, andere mensen zouden een andere ervaring kunnen hebben. In mijn geval werd het meer geplaagd, maar werd ik gewoon gezien van, oké, dit is wie je bent. En dan op jonge leeftijd is van, oh ja, dan zegt ze, ja, Shani is lesbisch, weet je wel. Van dat verklaart waarom je jongenskleding aan hebt. Of, en dan groei je op, je bent 4, je 5, 6, 7, 8. Ja, dan vind je meisjes leuk. En dan is het moeilijk. Ja, het was moeilijk. Weer door die onzichtbaarheid. Omdat ik zag niemand om me heen die hetzelfde was. Als tiener, hè? Dus wanneer iedereen gaat daten en je hormonen veranderen. En nou ja, alle meisjes gingen natuurlijk met jongens daten. En nou ja, ik ging dan ook daten, maar ik vond dan eigenlijk niks aan. Weet je wel, het deed me niks, dus ik snapte niet waarom zij zo hot op de botel waren. En ik had gewoon zoiets van, nou ja, het zal wel. Totdat ik dan merkte van, oh, ik ben eigenlijk, weet je, ik kijk de hele tijd naar dat meisje. Wow, ik heb gevoelens voor haar. Maar ik schaamde me daarvoor, want niemand had me dat ooit verteld. Dat überhaupt dat een ding was. Wat je toen ongeveer? 14. 14. Dus toen ik 14 was, toen ik begreep dat ik eigenlijk verliefd was op dat meisje op school. Toen viel mijn hele wereld in elkaar. Want ik snapte van, oh, er gaat dus geen prins op het witte paard. Dat wordt dus geen kindjes. Dat wordt dus je hele leven, zoals we worden opgevoed via Disney en alle films en zo. Dat hele beeld bestond dan niet meer voor mij. Dus ik voelde dat heel sterk. Dus ik denk dat ik echt 2 jaar flink heb gestruggeld met die gevoelens. En dat ik heel erg naar binnen was gekeerd. En ik weet nog dat docenten zeiden, echt mijn ouders ook aanspraken van, het gaat niet goed. Weten niet wat er aan de hand is. En nu kan ik zeggen van, ja, in die tijd ben ik echt een depressie ingegaan. 16 jaar? Ja, 14, 15, weet je wel. Om mijn 16e kwam ik iemand tegen in de klas die uit Amsterdam verhuisde. En zij was heel trots van, nee, ik was verliefd. Ik had een vriendinnetje en ik dacht, je had een vriendinnetje? Huh? Weet je, dus mijn hele wereld van, maar hoe kan jij een vriendin hebben dan? Ja. En toen ging zeg maar het licht aan van, oh, dus dat kan. Oh, dus jij voelt je ook zo. Oh, dus er is niks mis met mij, weet je wel. En dan begint dat proces van jezelf accepteren. Dan begint het proces van de coming out. Naar je ouders, naar je vrienden toe. En dat is ook een heel proces. Was het moeilijk om met je ouders hierover te praten? Ja, het was vooral eng. Omdat ik dacht,
wat als ze me niet accepteren? En het heeft lang geduurd. Dus ik zat helemaal een verhaal te bedenken, hoe ga ik dit brengen? Dus ik had een heel verhaal in mijn hoofd en ik stapte op mijn moeder af. En mijn hart bonsde gewoon in mijn keel en ik deed de deur open en ik was het hele verhaal vergeten en ik zei gewoon, Mama, I'm gay. En zij... Dus je kwam naar je moeder toe? Ik gewoon zo. Ja, boom. Boom. Gewoon 1 zin, klaar. En ja, ze staarde me aan en het voelde echt alsof het 10 minuten duurde. En het eerste wat ze vroeg is, op wie ben je dan verliefd? En ik had het zo niet verwacht dat haar antwoord was. Dus voor mij, ik kon dat even niet, verwerken. Dus ik durfde toen nog niet te vertellen dat ik verliefd was op een meisje. Maar goed, zij begon met haar verhaal over van luister. Kijk, deze wereld zit zo in elkaar. Hè? Als je bent iemand van kleur. Hè? Je bent in dit vrouwenlichaam geboren. Je bent queer. Dat zijn 3 dingen waardoor jij 100 keer harder moet werken dan de meeste mensen om geaccepteerd te worden en je plek te vinden in deze wereld. Maar je moet nooit jezelf veranderen voor iemand anders. Dus zij heeft me direct dat bijgebracht toen ik 16 was. Heel veel kracht gegeven daarmee van men gaat jou zo zien en men gaat je zo behandelen, maar laat het nooit jou stoppen van zijn wie je bent. En schaam je er nooit voor. Dus dat is de meest belangrijke les die ik ooit heb gekregen. Heel mooi. Prachtig dat je moeder jou gelijk die power geeft van dat je gelukkig moet zijn wie je bent. Precies. Krachtig moet zijn. Ja. Want je gaat dingen tegenkomen. Zeker, zeker. Maar het is een harde wereld daarbuiten. Absoluut. Men kan keihard zijn. Ja, en mijn vader reageerde juist heel anders. Die was van, ja, ik had je nooit in Nederland moeten opvoeden. Je moet alles maar kunnen. En ik verwachtte juist, mijn moeder komt uit Namibië. Daar is het cultureel, weet je. Dat is anders. Kijken ze daar toch anders. Ook hier, dat was ook 50 jaar geleden hier in Nederland zo. Anders, ja. Maar ik had een heel andere reactie verwacht. Maar ik was heel blij dat mijn moeder me gewoon zag. En als ik nu even terugdenk en terugkijk van toen ik dat kindje was. Ik vroeg altijd aan mijn moeder van ja, ik wil die korte broek. Of mama, kan je mijn haar knippen zoals een jongetje. Mama dit, mama dat. En ze heeft me nooit gezegd dat ik iets fout deed. Nooit. Maar goed, ze ging dan wel, weet je, oorbellen laten schieten, want iedereen zag mij als jongetje. En ze dacht, oh nee, ik moet ingrijpen, maar ze heeft me nooit laten voelen dat dat verkeerd was. Dus ook toen ik haar een aantal jaar geleden gewoon ging spreken van, hey, ik voel me zo. En het is heel moeilijk voor mij geweest om tot een soort van acceptatie te komen, omdat ik ook ben opgegroeid met of jongen of meisje. Ja. En niet met mensen die daartussen vallen. Ja, is ze ook gewoon... Zij uit gewoon haar zorgen over mijn veiligheid. Ja. Maar ze heeft nooit gezegd, er is iets mis met jou. Goed zo. Maar het was dus een opluchting. Nu kan je leven. Ja. Nu kan je dan gaan leven. Niet meer in het geheim, zeg maar. Ergens, van het worstelen. Je moeder heeft het geaccepteerd, zeg maar. Ja, als mijn moeder mij accepteert, degene die mij op aarde heeft gezet. Die kan dan tegen me zijn. Precies. Maar goed, je gaat opgroeien. Ja. In Nederland is het anders dan in Namibië, zeg maar. Hè? Als je daar zou leven, opgroeien, hoe zou het daar zijn? Het verschil tussen, ik wil even kijken, hoe is het daar? Ja, ik denk dat het überhaupt afhangt van waar groei je op. Hè? Dus het is een groot land. Als jij in een klein dorp opgroeit, en dat is hetzelfde als hier in Nederland. Als je in een klein dorp opgroeit waar er minder kennis of zichtbaarheid is van mensen die een andere gender hebben, dan is het gewoon moeilijk, weet je wel. En ik heb heel veel vrienden die helaas gewoon heel veel geweld meemaken. Er worden mensen vermoord. Het is moeilijk om aan een baan te komen. Het is moeilijk om aan een huis te komen. Sociaal gezien word je uitgesloten. Maar dat gebeurt ook elders in de wereld. Hè? En in de meeste plekken, helaas, is dat soort geweld, hè? Dus fysiek en mentaal, sociaal, gebeurt dat. Omdat we dus veel te weinig kennen over, wat ik net vertelde, dat er gewoon verschillende genders zijn. We zijn er niet mee opgegroeid en dat wat men niet kent, keurt men af. En helaas gaat daar ook gewoon veel geweld mee gepaard. En daarin moet ik dan ook weer zeggen van, als ik in Namibië ben, ik ben nog geboren in de hoofdstad.
Daar heb je, het is net zoals in Amsterdam zijn of in Rotterdam, in een grote stad. Daar heb je veel meer verschillende mensen. Daar heb je veel meer zichtbaarheid van, nou ja, ook transpersonen. Gay mensen, lesbische vrouwen, nou, noem het maar op. En we komen vanuit een tijd, dus 10 jaar geleden was het echt gewoon don't ask, don't tell. Je ziet het soms gewoon, aan mensen van, oh nou ja, die is zo. Maar dan wordt er niet echt over gesproken of... En de afgelopen 15 jaar is er enorm veranderd. Dus ook vanuit de jeugd, de Gen Z en gewoon activisme van, hey, dit is wie we zijn. Ja. Dit is wie we zijn, die zichtbaarheid. En dat heeft enorm veel veranderd. Maar goed, met elke zichtbaarheid en elke groei van vrijheid komt er weer een backlash. Dus ook dat maken we mee in Namibië. Maar dat is globaal. Dat zien we overal gebeuren. En nu zien we bijvoorbeeld in bepaalde landen dat er wel een huwelijk is tussen mensen van hetzelfde geslacht bijvoorbeeld. Of dat je wel je naam kan veranderen als je als meisje bent geboren en je gaat dan als man door het leven, dat je je naam kan veranderen. Dus we zien ontwikkelingen, maar we zien ook gewoon een hele grote pushback. Dus ja, wat heel anders voelde van, oh in Namibië is het zo en lalala, datzelfde voel ik eigenlijk ook hier gebeuren. Ja, maar hier in Nederland is het toch makkelijker hoor. Het is zeker makkelijk kunnen lopen, maar daar niet denk ik. Ja, het is absoluut anders. Maar ik zeg gewoon van, ik voel de sfeer ook omslaan door hoe men over elkaar praat. En dan met name heb ik het over de politiek. Vooral Trump, vandaar dat ik zijn naam ook noemde. Zeker. Want hij allemaal gewoon... Ja, als anti-trans, om dit en dat. En dat je gewoon mensen onmenselijkt eigenlijk. Ja, en dat hij het gewoon zo zegt. Hè? Ja. En dat die grote, zeg maar, televisiestations gewoon overnemen. Precies. Fox News, noem maar op. Ja. En de wetgeving en alles gaat veranderen. En weet je, hoe heet het, toegang tot zorg. Dat mensen het land niet in mogen komen. Precies. Dus dat is gewoon naar. Maar goed, je hebt zoveel meegemaakt, hè? Je bent ouder geworden, wijzer geworden, je hebt veel geleerd. Wat zou je iemand meegeven die nu naar jou zit te kijken, die met pijn in het hart zit en zeggen, oh ik voel me anders. Wat zou je de jeugd meegeven die denken, oh ik ben een meisje, maar ik zou graag een jongen willen zijn. Ik loop daarmee. Met wie moet die praten? Moet hij naar een psycholoog? Moet hij naar wie moet die? Ja, kijk... De stap naar een psycholoog, ik raad het sowieso aan. Maar soms voelt het gewoon heel groot. Het heeft voor mij ook heel lang geduurd. Hè? Omdat je dan echt denkt, oh ik ga alleen naar de psycholoog als er echt iets mis met mij is. Ten eerste er is helemaal niks mis met adviesvragen en steunvragen. En daar zijn psychologen voor. Dus absoluut, doe het. En wees daarin ook heel... eerlijk met jezelf van, voelt het goed? Is het een klik? Is het de juiste persoon voor mij? Want als je jong bent, dan denk je dat iedereen die een titel heeft een soort autoriteit heeft en dat jij altijd verkeerd zit. Maar het is heel belangrijk om met de juiste mensen te praten waar je je goed bij voelt, waar je je gezien bij voelt. En dat kunnen ook familieleden zijn, dat kunnen ook vrienden zijn, dat kunnen ook docenten zijn. Dus ik denk dat het belangrijk is ten eerste van met wie voel je je veilig? Met wie voel je dat je jezelf volledig kan zijn? En praat met die persoon. Hè? Om gewoon steun te krijgen. En van daaruit kan je altijd kijken van oké, waar kan ik heen? Hè, dit is een hele grote vraag. Dus mensen die voelen dat ze trans zijn of non-binair. Dan schrijf je in bij een genderclinic, weet je wel. En dan ga je daar een heel traject in. Dat is niet zomaar ik denk dit en morgen ben je dat. Dat is een heel traject met psychologen en psychiater en alles. En dan gaan ze dingen in kaart brengen. Ja, maar, stel je hebt het gevoel en je hebt het doorstaan, je hebt gesprekken gehad. Hè? Yeah. Zouden ze hun nog kunnen zeggen, stel jij wil het, maar zouden ze alsnog kunnen zeggen, nee joh, het is niet voor jou. Of luisteren ze toch altijd naar jou? Ik denk dat mensen luisteren. Ze luisteren. Is het wel eens voorgekomen dat ze iemand hebben gezegd niet doen? Want waarschijnlijk heb je research gedaan hierover. Ja. Je hebt je erin gedoken. Jawel, maar kijk, de meeste mensen om me heen of de meeste vrienden die ik heb die het zeg maar hetzelfde traject hebben gelopen als ik, die zijn allemaal gehoord en geluisterd en daarvan, je krijgt ook een diagnose en die diagnose is dan genderdysforie en dysforie betekent dat je niet thuis voelt in je lichaam. En dus in die zin heb ik heb zelf geen ervaring met mensen die zijn gezegd niet doen. Okay. Maar waar ze wel naar kijken is van als jij emotioneel nog niet stabiel bent. Dus ik ben niet zomaar
Ik moest echt... Ik zat met heel veel andere dingen. Ik zat met heel veel andere pijn. Ik moest ook van dingen van mijn jeugd oplossen en zo. Voordat we het echt gingen hebben over dit stukje genderdysforie. Dus er wordt echt wel gewerkt. Je moet eerst echt werken aan een soort emotioneel stabiel zijn. Want deze veranderingen zijn gewoon heel groot. En daarvoor moet je gewoon stevig in je schoenen staan. Ja, zeker. Dus daar is die begeleiding voor. Daar is het nodig voor. En voor sommige mensen kan ik me voorstellen dat je misschien voelt van... oh, dit is wat ik wil. Maar ze gaan natuurlijk een soort research doen op jou. Van ja, maar is dat echt iets wat bij jou hoort? Of is het iets wat je nu... hoe heet het? Bevlieging is van... Ik denk dat het heel belangrijk is dat mensen wel echt heel goed gaan nakijken of dit bij jou hoort en of je dit aan kan. Want het is gewoon een uitdaging in het leven. Hoe mensen op jou reageren. Dus, maar ik vertrouw op het systeem. Dus om gewoon te zeggen van als je je zo voelt, zoek eerst mensen waar je je goed bij voelt en ga dat traject gewoon aan. Want daaruit blijkt gewoon hoe ze jou kunnen helpen. Maar als ik je verhaal zo hoor, vanaf je 4 jaar bent, zeg je zo, het is lang. Ja. Het is niet 1 dag vlieg. Nee. Het is een hele tijd dat je ermee loopt. Dan denk ik dat ze ook daarna zullen kijken vanaf je 4 is. Voelt hij zich zo en nu ben je al 30, 35. Ja. Nou, het is een hele tijd. Dus het is dat je ermee loopt. Ja, ik denk dat het vooral, dat we gewoon als mensen, gewoon sociaal. Want kijk, wat het moeilijk maakt, wat het pijnlijk maakt en wat mensen eigenlijk tot wanhoop drijft, tot depressie drijft, is dat hun omgeving hun niet accepteert voor wie ze zijn. Dus ik kan bijvoorbeeld dit pad opgaan, maar de angst is altijd, oh, ik raak mijn vrienden kwijt, ik raak mijn familie kwijt, ik raak mijn sociale contacten, mijn vangnet kwijt. Ook daarvoor word je gewaarschuwd van, weet dat dit en dat, van hoe zit dat met je? Je gaat in gesprek met psychologen. Is dat jou overkomen? Nog niet. Ik heb... kijk, nu is er ook niks fysieks anders aan mij. Maar in december ga ik een operatie ondergaan waar mijn borsten worden verwijderd. Dus dat is dan een fysieke verandering. En ik weet dat familie bijvoorbeeld in Namibië ik heb geen idee hoe ze daarop gaan reageren. En dat kan ik dus nu nog niet zeggen. Heb je je erop voorbereid? Dus je bent er klaar voor? Ja. En dat heeft jaren geduurd. Dat is niet zomaar, ik heb het even bedacht. Dus jaren daartegen aanlopen en het eigenlijk niet doen. Ik heb heel lang dingen niet gedaan of niet durven mezelf te uiten hierover. Om te zeggen wie ik ben. Uit angst voor verstoting. En ik denk dat heel veel mensen daar mee zitten. En nu ben ik op een punt dat ik denk, ik wil gelukkig zijn. Ik moet mijn leven leven. En wie mij daarin niet kan accepteren, die hoort dan ook niet meer in mijn leven. Het is jouw leven. Precies. We hebben maar 1 leven en je moet gelukkig zijn. Precies. Ja, dat zeg ik altijd. Dus ben je ongelukkig, wat maakt jou gelukkig? Doe dat wat jou gelukkig maakt. En natuurlijk is het leuk als er vrienden zijn die je zegt van, joh, ik vind het fijn dat je mijn vriend blijft. Maar als die persoon er niet mee kan leven, wat moet je doen? Precies. Je moet verder. Precies. Je moet gelukkig zijn. Eerlijk zeggen, door steeds meer mezelf te zijn, heb ik nu gewoon een groep vrienden die ik gewoon mijn chosen family noem, die mij volledig accepteren en ondersteunen voor wie ik ben. En dat is wat iedereen verdient. Weet je wel? Dat je dus niet een rol speelt en daarom geaccepteerd wordt. December zeg je? Ja. In Nederland kan dat gelukkig. Ja. Is het duur? Kost het heel veel geld? Valt het onder de verzekering? Het valt onder de verzekering, maar je moet altijd kijken wat voor verzekering dat vergoedt. Want niet elke verzekering vergoedt het. Dus in die zin moet je jezelf even researchen van wat voor zorg heb ik nodig? En waar zou dat, bij welke zorgverleners, verzekeringsmaatschappij inderdaad, wordt dat wel verzorgd. Ja. Zo. Gelukkig kan dat in Nederland. Ja, dan dat je jezelf kan zijn wie je bent. En dat het leven moet doorgaan. Je bent nu gelukkig, ja dan? Zeker. We kennen je nu. Iemand die zingt, iemand die kunst. Het is mooi. Het is geweldig dat je dat kan doen. En dat je je verhaal kan gaan vertellen. Treed je op? Heel veel. Mensen kunnen je ergens vinden. Zeker. Nou, alle muziek staat ook online. En ik post gewoon op mijn website of op mijn socials van wanneer zijn de volgende shows. Waar kan je mee je vinden? Ja, dus Shishani, Shishani, Shishani.music op zijn Engels.
Dus dat is op de socials, op Instagram of op Facebook of LinkedIn of whatever, shishani.music. En op gewoon shishani.nl, mijn website, zet ik allemaal projecten, zet ik alle concerten, wat er aan gaat komen volgend jaar, weet je wel. Dus daar kan je altijd vinden what's next. What's next? Yeah. Next level. Het is altijd mooi als we je zien zingen natuurlijk. En ik zie een microfoon hier staan, dus we zijn benieuwd. Kan je lekker voor ons optreden hier? Is er nog iets wat je mensen zou willen meegeven die kijken? De kijkers van Kulturu TV, die nu naar je zitten te kijken. Dat wat je hebt meegemaakt, hè? Het leven. Is er nog iets wat je zegt, daar moet men op letten of wees wie je bent? Ja. Wat wil je nog kwijt? Ik denk dat het mooiste is wat we onszelf kunnen geven, is openstaan. Dus openstaan naar het feit dat we denken te weten wat we weten, maar er zijn zoveel verschillende manieren van weten en kennen. Ik ken uw ervaringen niet, weet je, of de mensen die kijken. Dus je kan, als je open staat, dan heb je een soort manier van leven waardoor je en verwonderd kan worden van, oh wow, ik wist niet dat dat kon, weet je wel. Maar ook dat je jezelf durft te bevragen van, maar klopt het wat ik denk? En klopt het wat ik vind als ik zo denk over bepaalde mensen? Dus dat je die openheid behoudt om die nieuwsgierigheid te houden naar andere manieren van denken, andere manieren van zijn, andere manieren van leven. Want wij zijn maar zo, weet je wel. Dus er is zoveel en wat ik ken is dit stukje en wat iemand anders kent is ook weer zo'n stukje. Dus we kunnen van elkaar leren. En in die openheid denk ik dat je ook verrast gaat zijn en wat je kan ontdekken. Want ik ben ook opgevoed met allerlei vooroordelen. Oh, je moet die mensen niet vertrouwen, want. Of je moet die mensen niet vertrouwen, want. Zo worden we allemaal helaas opgevoed. Maar het is pas omdat ik bijvoorbeeld, een voorbeeld, sportschool. Ik ging naar de sportschool voor het eerst trainen, weet je, een beetje sterker worden. Er waren alleen maar hele grote gespierde mannen. En ik dacht, oh shit, ik voelde me niet helemaal veilig. Maar ik ging trainen met een van die mannen. En bleek een van de zachtste, vriendelijkste mensen te zijn ooit. Maar door hoe hij eruit zag, kaal, baft, weet je wel, spieren, dacht ik, oh, dat is vast zo'n mens. En toen werd ik met mezelf geconfronteerd van, wow, ik heb een idee over jou, maar ik ken jou niet. En ik denk dat we zo door het leven moeten gaan van, ik heb allemaal ideeën over jou of die, maar ik ken je niet. Het enige wat je kan doen is openstaan voor een ervaring. Ook, en daarin gewoon eerlijk zijn van, voelt het goed of voelt het niet goed? Weet je wel? Ja. En gewoon ook, hoe meer ik van mezelf ben gaan houden, hoe makkelijker het is geweest om mijn grenzen ook aan te geven. Van hey, tot hier en niet verder. Maar ik ben niet meer bezig met, hoe zeg je dat, te veel van jezelf weggeven om maar geliefd te worden. Als mensen jou niet in je waarde kunnen laten voor wie je bent, dan is het niet voor jou. En je hoeft het ook niet, je hoeft jezelf niet te verantwoorden in die zin. Ja. Maar ik kan pas zeggen, oh, ik mag die persoon niet of het werkt niet of whatever, omdat ik open stond om dat aan te gaan. Liefde hoef je niet te kopen. Precies. Liefde moet je niet kopen. Ja, dus gewoon openstaan, ook naar jezelf. Ook weten dat wie we zijn vandaag, we kunnen ook veranderen. Maar we zijn allemaal opgevoed met het idee van, dit is wie ik ben, dus dit is wie ik voor altijd ben. Het kan ook zijn dat dingen veranderen in je. Of hoe je je voelt of je behoeften. Als je altijd carrière. En nu voel je gewoon van ja, maar het maakt me niet gelukkig. Misschien ga ik iets heel anders doen. Weet je wel? En je identiteit valt dan uit elkaar. Want iedereen kent je als die persoon met een grote auto en whatever. En nu laat je dat los. Dus sta gewoon open voor wie je bent. Weet je wel? En sta open is ook kijken naar elk moment. Weet je wel? Maar vooral gewoon die openheid naar elkaar. Ik denk dat dat heel belangrijk is, zeker in deze tijden. Ja. Want we kennen elkaar niet totdat we elkaar echt gaan ontmoeten. Zeker, mooi gesproken. Heel duidelijk. Eén vraag nog, ben je gelovig? Nee, ik ben niet gelovig. Je gelooft niet in een God? Ik zou zeggen, ik ben niet religieus. Dus ik ben niet, beide ouders zijn vanuit het christendom opgevoed. En ze hebben een aantal waarden bijgebracht. Maar toen ik dus zelf opgroeide, merkte ik van, maar waarom wordt er slecht gesproken over mensen zoals ik? Dat er iets mis is met mij. Ik voel niet dat er iets mis is met mij. Dus ik werd gewoon heel kritisch. En binnen, laten we zeggen, ja, georganiseerde religies, dan merkte ik gewoon van, ik voel uitsluiting. En dat is voor mij niet wat hetzelfde voelt als wat God is en wat liefde is en wat creatie is. Voor mij is het eenheid. Ik denk dat binnen religies
we allemaal eigenlijk op zoek zijn naar hetzelfde. Dat wat ons bindt als mensen. We voelen, althans de meeste mensen denk ik, voelen we een soort van... wow, wat een verwondering dat we op aarde zijn. Dat er water is, dat we kunnen eten. Al die dieren, al die planten, al die bloemen, die patronen. Wat een wonder. En dat ons verbindt, die verwondering gewoon van het leven. Maar tegelijkertijd zijn er ook een aantal soort van regels waarmee uitsluiting komt. Van die persoon is niet goed, want. En dat vond ik altijd heel moeilijk, kijkend naar verschillende religies. Dus ik zou me eerder spiritueel noemen. Omdat ik wel voel dat er gewoon een... Ja, hoe kan ik het zeggen? Ik noem het de bron, de source. Dat we allemaal daaruit komen. Dat we daar allemaal onderdeel van zijn. Los van huidskleur, achtergrond, cultuur. We zijn eigenlijk allemaal één. Ja, spiritueel. Ja, ik denk dat we allemaal verbonden zijn. En daarom zou ik zeggen, ik ben eerder spiritueel dan religieus. Maar je gelooft wel dat er meer tussen hemel en aarde. Oh, absoluut. Absoluut. Ja, zeker. Absoluut. Ja, dat is mooi om te horen. Want men is op zoek naar. Yeah. Men zoekt iets om vast te houden, iets om te geloven. Dat is iets wat ik zie. Maar, nog een vraag. Je groeit op in Nederland. Je gaat straks december, je borsten zijn dan weg. Het zal wennen zijn. Dat is zo. Ja, ik ben ook er gaat veel door me heen, laat ik zo zeggen. Het is niet dat ik denk, oh yes, dit wordt allemaal... Waarom ik dit niet vraag, want heb je een partner? Ja. Hoe kijkt jouw partner hier tegenaan? Mijn partner is de eerste persoon die tegen mij zei... Volgens mij ben je trans. Want wij ontmoeten elkaar 8 jaar geleden. En dat ze dat vertelde en dat ze toen al bij zichzelf naging van... is het dan iets voor mij? Want als iemand fysiek gaat veranderen... Ja, die persoon ziet er dan toch anders uit dan hoe je ze hebt ontmoet. Dat bedoel ik. Ja, en tuurlijk was het voor haar moeilijk. Want je bent gewoon gewend en gehecht aan iemand waar je van houdt. Weet je wel? Het is net zoals als iemand zijn baard scheert, ziet hij er heel anders uit dan met baard. Klopt, weet je wel? Gewoon, of je haar of whatever. Ja. Maar dit zijn natuurlijk veel grotere veranderingen. Maar zij is eigenlijk de reden. Toen ze dat zei, voelde ik me zo gezien door haar. En zij is degene die me juist heel erg heeft ondersteund met komen naar het punt van houden van jezelf. En toen ze me daarmee, ze heeft me daar zo mee geholpen, dat ik toen dacht, oké, maar dit is dan wie ik ben. Dus het is een heel proces geweest voor mezelf, zeker ook voor haar. En ik denk dat door de tijd heen heeft ze kunnen wennen gewoon aan het beeld van... oh, je zag er dan zo uit, maar oké, dan ga je er zo uitzien. Dus het is absoluut een proces. Het is niet zomaar... Het is niet simpel. Absoluut niet. Maar het ding is van, we houden van elkaar. Ik hou niet alleen maar van haar omdat het een prachtige vrouw is. Prachtig, de ziel die zij heeft. En dat is hetzelfde wat ze bij mij voelt van... ik val op jouw ziel. En het lichaam gaat dan veranderen, maar dat verandert niet... wat onze connectie is en wie we willen zijn voor elkaar in elkaars leven. Maar het zijn uiteraard gewoon grote veranderingen, ja. Heel mooi. Ja. Heel mooi. En dapper zeg ik het ook, dat je voor de camera jouw verhaal doet. Heel veel mensen kijken en zeggen, wauw, heerlijk om zo weer iemand te horen die gewoon met zijn verhaal naar buiten komt. Dat is goed. Hopelijk zijn er meer mensen die kijken en zeggen, ik heb ook een verhaal en ik wil het delen. Ja, het is goed. Soms moet je delen, zodat een ander ook kan zien wat er speelt. Hoe heb jij het gedaan? En ja, we moeten elkaar helpen. Steun elkaar. Zit je met iets en wil je je verhaal delen? Bel naar Kulturu TV. En wij willen je verhaal graag delen met de kijkers. Goed, wij danken iedereen om te kijken. Die hebben gekeken. Jij gaat voor ons zingen. Ja. Wat ga je voor ons zingen? Ik ga een chant doen. Dus het is niet een liedje wat ik van tevoren heb bedacht. Ja. Ik ben heel erg geïnspireerd door de culturen in Namibië. Waar het echt gaat over de stem. Maar ook dat muziek niet alleen entertainment is. Maar dat muziek er is voor heling. Okay. En dit is een manier voor mij om te connecten met datgene wat we God noemen. Wat we bron noemen. Wat we
Nou, het hogere. Het hogere, spirit, energy, noem het maar op. En ik denk dat het voor mij ook heel belangrijk is om te hebben geleerd dat mensen zoals ik, dus die eigenlijk buiten die hokjes vielen, dus of de queer of de trans personen, in veel verschillende culturen hadden we een belangrijke rol in onze gemeenschap. Dat we dus ook bepaalde ceremonies leidden. Dus dat je ook instrumenten speelde of zong, of we waren people of medicine. Dus dat is voor mij wat muziek is. Dus daarom wilde ik dit met jullie gaan delen. Dus het is niet een liedje. Het is echt meer een chant om te eren ook dat ik hier mocht zijn met jullie. En dit gesprek mocht voeren in alle openheid en alle ondersteuning en alle liefde die ik voel. Dus ik begin en we kijken waar we eindigen. Heerlijk, ik ben weer volgen. Ja. Chaka
each other. Embrace each other. Be open. Open to learn. Open to live. Open to give. Don't be afraid of the things you don't know. All you have in that knowing is the option to grow. To grow. To grow. Wauw, geweldig. Dek you grabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, bega doti ano sheng na tampum fui ala. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Prophetessa Productions. I don't know you, what the fuck you won't say to me. I'm telling you, don't play with me, you'll get body on the ground, it's okay with me. I make examples so niggas don't play with me, you'll get I make the bed rock like I'm on a yacht. Shit, citation, think quick, lick my cockpit. Times money, check my tourbillon movement. I'm rich, bitch. I say move, you get the move. Xyla-Care is natuurlijke selfcare, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Xyla-Care is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Xyla-Care. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.xyla.care en volg ons op Instagram en Facebook. www.kulturu.com for the generation then.